je gauw naar dit verhaal. Sop, mij baltjes. Tomke draaft de keuken in. Maar Jan en Joe en Romke. Cornelia stiet bij het onrjocht. Ze riert in een grutte pannen. Wat roept het hier lekker? Het roekt je naar tomaten. Wat zit er in die pannen, Cornelia? Ik maak je sop. Lekkere tomatensop van echte tomaten. Ik ben gek op tomatensop. Mag ik bij je mieten? Oh, toe Cornelia. Maai het? Nou, dan mag ik eerst met de mem van Jan en Joe bellen. Even later had Cornelia de mem van Jan en Joe aan de telefoon. Oh, dat is goed. Jij komt hier nader. Het mij wel van je mem, Jan en Joe. Hoi, hoi, Maar dan hoi. moet ik de assen vol naar huis brengen. Yes, dat Tom. Oh ja! Ik mag je bij hem eten. Oh, je kan mij mooi helpen met het sop. Er moeten nog een heleboel baltjes in. Wij zijn de beste baltjedraaiers van de hele wereld. Ik mag dus ook altijd baltjes draaien voor het sop. Ik hoef geen baltjes te draaien. Ik fret ze liever op. Eerst was ik je bij aan de hand. Goed zo. Dan mag je ze baltjes draaien. Op een bord leidt een heleboel gehak. Dat moet er alle jaar in, jongens. Succes. Jogres, Tomke. Ik kan hele mooie, groene baltjes draaien. Nou, dat ken ik echt wel, ja. Het is wel een heleboel gehak. Ja, we moeten wel 100 baltjes draaien. Of nog meer. De band draaien een peer baltjes. En nog een peer. Oh, dit gaat goed, jongens. Wat een mooie baltjes ga je maken. Let ze maar voorzichtig in het sapzakje. Ploep, ploep. Doggen de baltjes in het sop. Sa. Cornelia giet even de keuken uit. Op het bord leidt nog een hele grutte bal gehak. Oh, we zijn nog lang met kleren, Jan en Joe. Nee, ik vind het eigenlijk net zo leuk meer. De baltjes zijn zo liets. Ik weet wat. Zullen we hele grote bal maken, Jan en Joe? Ja, dan ben we samen klaar. Maar Cornelia maakt net zien, hè? Hé? Tomke en Jan en Joe draaien een peer dikke ballen. Cornelia komt de keuken weer in. Ze helpt het borden van het sop uit de kast. Een voor Tomke, een voor Jan en Joe en een voor haarzelfs. Kou de bal niet op, Jan en Joe. Bloep, bloep. Voort binnen dikke ballen in het sop. Het zit al op. De bultige hak wordt al minder. Doe maar, jongens. Cornelia helpt 3 leppels uit het laat. De band maakt je gauw weer een peer reuze ballen. Bloep, bloep. Doggen de ballen in het sop. Nou, dat gaat het. Je bent een kampioen baltjedraaiers. Oh, ik zal vast een stokbal in de oven doen. Cornelia draait haar om. Hastig draaien Jan en Joe en Tomke nog een peer hele grutte gehaktballen. Bloep, bloep, nog eens in de pannen. Kijk op het tiet, want Cornelia draait haar weer om. Kleer, Cornelia. Zo, ben je nou klaar? Ja. Dan ga je wel heel het werken, hè? Ja. Geweldig. Een skofke letters zitten ze om tafel. Een volstrekt tomatensop, Jan en Joe. Maar een hele protte baltjes. Ja, lekker. Mijn hele protte baltjes. Cornelia schept het sop in het bord van Jan en Joe. In een zet ze hele grutte eigen op. Wel, alle baltjes op een stokje. Hoe komen die reuzenballen in het sop? Tomke? Jan en Joe? Die gaan wij maken, Cornelia. Het wie is zo volle gehak. En we zijn zo wurg van het baltje draaien. En toen ga je maar hele grote bal maken? Ja. Maar passen die grote bal wel in je moelen? Ja hoor, Jer. Zomaar. Jan en Joe neemt een grutte bal op een leppel. En blaast en blaast. En dan doet ze de bal in de moelen. Hij past er krek in.
Even later eten ze alleer sop en grote bal. Romke krijgt ook in. Want zijn grote bal past ook wel in zijn bek. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.